Hallo en welkom bij deze tekenles van hoe teken je een slaapkamer. Of de woonkamer, of wat voor kamer je ook maar wil. Wat we gaan doen is werken vanuit één punt. En je krijgt dan een heel mooi 3D-ontwerp van de kamer die je wil gaan tekenen. Om te beginnen teken je een rechthoek in het midden van een A4-vel. Daar zet je een punt in en vanuit dat punt in het midden trek je dan lijnen vanuit de hoeken van het eerste rechthoek. Nu heb je al een kamer. Ik teken bijvoorbeeld de deur aan de rechtse kant. Misschien zit die bij jouw kamer aan de linkse kant, maar dan moet je dus even kijken. De kamer is nu nog helemaal leeg. En ik teken dus alvast een deur erin, want dan heb ik alvast de ingang van de kamer. Stel, door die open deur zie je nog net de hal daarachter. Dan teken ik weer vanuit dat punt, dus die lijnen en de achterste muur die je net kan zien. Hulplijntjes kun je dan altijd uitgummen. Maar het gaat natuurlijk om de kamer. Stel, aan de linkerkant staat mijn bed. Het hoofdeind staat tegen de muur aan. En hier is de bovenkant waar het matras ongeveer ligt. Hij is ongeveer zo lang. Dan trek ik lijnen vanuit de punten van de matras, vanuit dat middelpunt dus. En hier stopt het bed ongeveer. Dan teken ik pootjes onder het matras. Hier is het voeteneind van het bed. Hier ligt het kussen. En hier ligt het dekbed over het matras heen. De hulplijnen die ik niet meer nodig heb, kan ik gewoon weggummen. Mijn bed staat onder het raam. Ik teken weer vanuit dat middelste punt de zijlijnen en dan weet ik dus waar het raam ongeveer zit. Dat raam heeft een bepaalde dikte, dus ik trek twee extra lijnen. Nog een beetje de deurpost bij tekenen. Ongeveer zo. Achter mijn bed hangt een schilderij. Alles wat tegen de achterste muur hangt, heeft geen perspectief verder. Dus dat kun je gewoon recht tekenen. Hier hangt een schilderij bijvoorbeeld met wat bloemen erin. Kan natuurlijk van alles zijn. Dus dat kun je zelf invullen wat je allemaal hebt hangen boven je bed. Rechts staat een bureau. Ik trek weer lijnen met het liniaal vanuit dat middelste punt en dan houdt hij hier ongeveer op. Dus elke keer ga ik met mijn liniaal vanuit dat middelste punt en dan kijk ik waar die poten ophouden bijvoorbeeld. Dat tafelblad heeft een bepaalde dikte. Dus die teken ik er ook in. En die poten zijn natuurlijk ook dik. Die teken ik gewoon een beetje erin. En stel, er ligt een matje voor het bed. Weer gebruik ik het middelpunt en het matje klopt ook precies. Op het bureau staat van alles en nog wat. Ik teken hem verder niet helemaal vol. Je kunt hem net zo vol tekenen als je wil. Ik teken hier bijvoorbeeld een viskom.
Er staat een viskom op mijn tafel. Op de vloer ligt laminaat bijvoorbeeld. Dan zie je dat ik vanuit dat middelste punt allemaal lijnen naar beneden trek. Zeg maar die planken van dat laminaat. En dan kloppen die planken weer helemaal precies met de vorm van de kamer. Misschien heeft het laminaat weer een soort van onderbrekingen. Die kun je er dan ook allemaal intekenen. Misschien heb je zelf een ander soort vloer, meer vierkantig. Dan kun je de lijnen wat breder maken. Ik doe ze ongeveer zo. Hier op de vloer tegen die achterste muur staat een grote beer. Bijvoorbeeld. Of misschien gooi je daar altijd je tassen neer. Of misschien staat jouw konijnenkooi daar. Dan kun je die erin tekenen. Hier boven het raam trek ik nog twee lijnen. En dat is dan mijn gordijnroe. Daar zitten wat van die ringen aan. En er hangen gordijnen aan. Teken gewoon even grof een paar lijnen erin en dan heb ik dus gordijnen. Hier achter het bureau hangt misschien een poster of een schilderij. Nou, die kun je er ook zo intekenen. Dus allemaal vanuit dat middelste punt. Je kunt daar dus van alles op een gegeven moment in gaan tekenen in die kamer. Ik maak hier bijvoorbeeld een schilderij van de Zwitserse Alpen bijvoorbeeld. Oh ja, een lamp. Ook leuk. Je tekent gewoon ergens in het plafond, ongeveer in het midden van het plafond, de fitting van de lamp. En dan het type lamp wat jij in je kamer hebt hangen. Of misschien heb je kleine spotjes hangen. Of een ander soort lamp. Goed kijken en je tekent je lamp erin. Hier teken ik even een wolkje, dat het echt de lucht lijkt of zo, zeg maar. En dan kun je dus die hele kamer helemaal vol tekenen. Met alles wat je maar wil. Dit is alleen maar een voorbeeld. Goed, wat zien we nou precies? Ik heb even een hele dikke vette markerstift gepakt om te laten zien wat ik nou eigenlijk getekend heb. Als je de tekening van je slaapkamer maakt, dan kun je dat het beste mooi doen met een fineliner of zo op een gegeven moment als je hem dan helemaal hebt ingevuld. Ik doe het nou even als demonstratie met een hele dikke viltstift, zodat je goed kan zien wat de bedoeling is. En je ziet dus wat er overblijft en wat we allemaal hebben getekend met potlood. Ik trek dus even al die belangrijkste lijntjes na. En de hulplijntjes, die trek ik dus niet na. Alleen de lijnen die ik wil zien. Dit is ongeveer wat ik nou getekend heb. Als je dus zelf dat ontwerp van je slaapkamer, of misschien van de woonkamer, of wat je maar wil tekenen qua kamer, dan kun je daar dus de kleuren in gaan zetten die je ziet in de kamer. Hier teken ik bijvoorbeeld een lekker groen behangetje. Het dekbed wat op het dek, op het bed ligt, dat is bijvoorbeeld paars. De teddybeer is bruin.
de tafel ook een beetje bruinig. Het schilderij. En je ziet ook dat als je dan die kleuren erin gaat tekenen, dat je nog meer en nog mooier, zeg maar, die kamer aan het tekenen bent. Hij springt er echt uit. En dat komt door die perspectieflijnen. Allemaal vanuit dat middelste punt, net rechts bij het oor van die teddybeer. Daar zie je dat punt nog, waarvanuit je al die lijnen tekent. En je zal zien, als je dan alles ook gaat inkleuren en als die lijnen een beetje kloppen, dat je echt een hele mooie 3D-kamer krijgt. Je kunt zelfs ideeën ontwerpen van hoe je een kamer wil gaan inrichten of wat voor kleuren je wil gaan maken in je kamer. Je kunt dan dus echt helemaal je eigen ontwerp gaan maken. Het is wel lastig in het begin, maar verprutst er gerust een stuk of 5 of 10, maakt niet uit. Maar het is wel heel erg leuk om dit te oefenen. En ik heb al gemerkt dat er een aantal van jullie zijn die technische tekenen toch ook wel heel erg leuk vinden. Het heeft alles te maken met 3D en het kijken in 3D. En door dit te doen, leer je dat dus, zeg maar, om dat door te krijgen en om dat te snappen. Hier en daar nog een kloddetje verf, deurpost, oh ja, en natuurlijk een lichtknopje, altijd handig. Superleuk om te doen. Het is geen makkie, maar als je het een paar keer oefent, zul je merken dat je echt een hele gave kamer kan ontwerpen. Ik hoop dat jullie ermee aan de gang gaan. En natuurlijk om jullie weer te zien in een van mijn andere films. Heel veel succes en groetjes van Lieneke.